Wat ben je nou aan het doen? Wij hebben dus, dit is onze verlichting. Anders zien we te weinig, hè? We zijn van een leeftijd dat de ogen wat minder worden, dus daar moet je wat op vinden. Oh. Jullie maken een verslag af. Want je moet eerst snoer eraan maken, hè? Dit is in de Byzantijns Mannenkoor Friesland en we zitten in de Zuiderkerk in Drachten. Ik ben zelf de oprichter van het koor. In 2004 heb ik met 3 mannen, die inmiddels geen lid meer zijn, maar die hebben de koor opgericht. En waarom heeft u het opgericht? Nou, ik heb gezongen op een groot mannenkoor. Dat begint toch een klein beetje te vervelen op de duur. En dit is dus heel andere muziek. We zingen dus Russisch-orthodoxe kerkmuziek. En op het andere koor zingen we eigenlijk vooral Engels, Duits, Frans. En dit boeit mij wat meer dan wat bij grote koor. En. Ze hebben mij gebeld en gevraagd. En toen heb ik proefdirectie gedaan. Toen ben ik gebleven hier, al 13e jaar. Ik wou eigenlijk helemaal niet mannenkoor, dat is nummer 1. En ik wou niet specifieke koor zoals Byzantijns mannenkoor met een beperkt repertoire. Ik hou van een gemengd, daar heb je veel meer kleur en veel meer mogelijkheden, ook qua repertoire. En toen kwam ik hier en ik moet zeggen, ik was niet helemaal onder de indruk, maar ik dacht na zoveel jaar misschien ga ik weer iets anders zoeken. Maar ze waren zo open. Ze hebben zich opengesteld, al die aanwijzingen en al die kennis wat ik heb doorgegeven. En ze namen gewoon het als een spons. En ze hebben een enorm hele hoog niveau gekregen. Als ik vergelijk, dus 13 jaar terug. Wat we hebben gezongen, dat was Georgisch. Okay. Ja, ik breng ook stukken van mijn eigen land natuurlijk. We hebben grote koortradities. Maar hoe breng je ze dat dan bij? Gewoon, ik spreek wel eerst uit en dan schrijf ik fonetisch voor hen. Natuurlijk, ze kunnen Georgisch niet lezen, ook Russisch ook niet. Waar je nou precies eigenlijk regelt van regels jongen, ja, dat is heel wat oors. Ligt mij dan de regel om daar emotie bij te Ja, nou zo, en dat is correct, het probleem wat ik persoonlijk echt zien in. Om daar de emoties goed in te lezen. Dat is dan moeilijk. Je houdt het wel aan. Ja, net zei ze van, bij die ene stik de maar de trainen gaan letten, maar bij de woorden stik is wel uitje, maar het is net, maar ze houdt en zeker als het al een mooi zet bij haar jongs, dan wist wel wat ze bedoelt. De weersverwachting voor morgen. Piet Paulusma. Nee, eerst de I. Nee, I. In plaats van E. Diepe, softe. Als je er dus zo voor staat, je bent best wel de baas, zeg maar. Dit is mijn beroep. Ja, hè? Ja. Het is niet zo dat het bij deze mannen moet, zeg maar, dat je heel streng moet zijn. Nee, kijk, streng is iets, ik zou wel discipline noemen. I, niet Israël.
Ja, we zouden haar niet graag weer willen missen. Nee, dat is echt, nee, niet omdat ze vrouw is, maar gewoon wat zij brengt, wat ze overbrengt. Hè, en zij leeft er zelf helemaal in. Dus dat is echt geweldig. Nou is het wel een groep met alweer wat oudere man, hè? Ja, maar het is wel een jong koor. Hè? Het bestaat nu 15 jaar. En dus er is zeker plak van nieuwe mensen en we soms met iep en jarms ontvangen.